Wij hebben een pauzetip voor jouw fiets- en of wandelroute. Namelijk bij Ripperda. Stel je voor. Trappend langs de kronkelende IJssel. De wind speelt met je haren. En dan, daar is het, een perfecte plek om te pauzeren. Bij Ripperda biedt de ultieme beloning voor iedereen die zich laat verrassen door de pracht van Overijssel. Een plek met een ambachtelijk biertje in handbereik en een sfeer die je laat ontspannen na je inspanningen. Hier voel je de historie en proef je de traditie van La Trappe. Het is een sfeervolle tussenstop die je meeneemt naar een wereld van gastvrijheid en goede smaak. Dus, als je de IJssel en haar omgeving gaat verkennen, maak dan zeker hier een pitstop.